Dat is een goed applaus, hè. Leef kindertjes, leef leerkrachten, leef alles die zich ook nog een beetje jeugdig voelen. Want vandaag is een teken volledig van de jeugd. Vandaag is het bankelijk wat gaat gebeuren vandaag. En ik sta hier voor u, in het stadhuis. Maar ik heb een hele wichtige mens heb ik neven me staan. Dus een burgervaaier zeggen we dat tegen, hè. Burgervaaier, burgemeester, hoe stond voor nu? Ja, in het stadhuis. In het schoon stadhuis. Hè. Het schoonste van, heel Maastricht. Daar ben ik wel zeker van. Maar ik denk eigenlijk heel de wereld. Hè. Hele wereld. Maastricht wereldstad, hè? Metropool van het zuiden. Hè? Zeg maar, wat gebeurt er eigenlijk in het stadhuis, burgemeester? Ja, dat vragen veel mensen zich af. Maar hier wordt keihard gewerkt voor de stad Maastricht. Met alle uitdagingen die de stad heeft. In dit stadhuis zitten ook nog het college. Dus de burgemeester en de wethouders. En alle mensen, of veel mensen die hen helpen natuurlijk. En dan hebben we hier achter het stadhuis een heel groot kantoor waar nog veel meer mensen hard werken voor de stad. Fantastisch. En over hoeveel mensen hebben we het dan? Zijn dat er 10? Is er een raad van 11? Net als bij de Tempeliers? Of hoeveel zijn er dan? Nou, in onze raad zitten er 39. Maar als je bedoelt alle medewerkers, en dat zijn ook de mensen die de vuilnis ophalen en die nog heel veel mooi werk in de stad doen, dan hebben we het er over 1800. 1800 lui leefkindertjes die zich allemaal inzetten voor een schoen stad om alles goed te organiseren, goed te regelen. Het is eigenlijk een beetje wie de Tempeliers de vastelavond proberen te organiseren. Dit de stad dat door het ganse jaar heen met al die lui. Chic is dat. Maar hoe, burgemeester, ik zie nee ook hier op versterking bij u vandaag. Ja, zeker, want het gaat over de jeugd. Hè? En dat doen wij ook als stad. Wij hebben een jeugd, of een kinderraad en we hebben een kinderburgemeester. En in dit geval hebben we de kinderloco-burgemeester hier aanwezig, zoals Emma. En uit 2 kinderraadsleden, Bente en Livia. En die doen eigenlijk voor de jeugd wat wij voor de hele stad doen. Dus die hebben met elkaar, denken ze, nou, wat zou nou goed zijn voor de kinderen in Maastricht. En dat doen ze hartstikke goed en serieus. Dat klinkt heel goed. Mag ik u verzoeken om lekker plaats te nemen bij de kinderburgemeester en de raad? Maar eigenlijk, als u zo kijkt, leeflui, het is wel een beetje karig. Hè? Het gaat over de jeugd, maar ik mis het. Er zullen een paar leeg steulen. Zou we eens vragen aan de techniek of ze het liedje kunnen opzetten, het jeugdvastelavondsliedje. Wat hij gebeurt. Hoe lustig het. Maar u even heen naar voren, want ik zie net iemand binnenkomen die heeft 4 weken lang heeft er zijn werkkostuum aan gehad. Draai ik maar om naar het volk, kunnen ze goed zien, daar is de camera. Want er heeft 4 weken lang heeft er heel erg gewerkt om iedereen op te warmen in gans Maastricht voor die 3 uur met plezier dag. Hè. En dan is daar nu het bankelijk moment aangekomen tot Geer in een Burgondisch kostuum, juist wie staatsprins Carlo de Eerste is erin, hè, wie die straks ook in een Burgondisch kostuum gaat. Hartstikke chic. Draai me lekker naar het volk toe, maar even voor mij, hoe lustig het. Ik ga een microfoontje op, ga omhangen, hè. Sorry vooral, hè. Vertel eens even over die eerste 4 weken. Wie heb je het beleefd tot nu toe? Ja, dat was heel speciaal. Heel speciaal. En wat vond je nu het aller chicste in die 4 weken? En toch wel het uitroepen.
Het uitroepen was wel heel bijzonder, hè. Dat waren veel lui, hè. En De je ziet, kakkelpiepers en serenade of twee. fantastisch was dat, hè. Speciaal voor u, hè. En de dempelers. Zeg, en heb je nu heel veel bezoekjes gehad die afgelopen 4 weken? Ja. We waren niet op 11 handen te tellen, hè. Dat is vuil, hè. Maar dat waren dat eigenlijk. Zeg, en vandaag is een beetje een dag, hè. Vandaag gaan we wat heel chics doen, hè. De Max-overdracht gaat plaatsvinden, hè. Speciaal voor de jeugd, hè. Nou, gaan lekker zitten. Je hebt de versterking bij je, zie je niet. Je kunt gaan school vandaag. Chef, heb ze zin erin? Ja. Je hebt schoot gerabbeld, heb ik al gezien, hè. Als ik zie wie stieg binnenkomt met zo'n zwoere stek, die moest wel zo'n spierballen hebben, hè. Hartstikke chic. Chic. Burgemeester, heb je hem gezien? Jazeker. Goed opletten, hè. Dat is een beetje de vuurproefvaart, hè. Emma, mag ik die eens gaan vragen? Jullie kinderburgemeester, hè. Wat deed hij eigenlijk? Het is vooral ondersteuning van de echte burgemeester. Maar ik ben local kinderburgemeester, dus ik val in voor de echte burgemeester, of ja, kinderburgemeester. En ik heb hem ook wel echt gegund, ja. Die is echt een hele goeie. Maar ja, we doen eigenlijk wel gaat meer dan de kinderraad. We moeten namelijk bij gaat meer dingen zien. Bijvoorbeeld met Sinterklaas mocht ik op de kar gaan staan. En bijvoorbeeld bij het uitroepen van de jeugdprint. Dus wel chic, hè? dat is wel heel chic, ja. Zeg, Emma, vertel eens, op wat voor sjaal zit ze eigenlijk? OBS de binnenstad. OBS de binnenstad, dus dat is kort bij, hè? Ja. Zeg, en heb ze daar een juffrouw of heb ze daar een meester? Ik heb daar een meester Thomas. En ik moet zeggen, ik ben echt blij met hem. Dat is echt de beste meester dat ze kind hebben. Kijk, je kent herinnerd thuis, denk ik. Ja. Maar nu ook, als dat de beste meester van Gans Maastricht is, wie die seks hebben, hè, dan moet er ook wel carnavalsles hebben hier op show. Ja, we hebben het wel dikster over. Ik heb er is een kachelpieper is gekomen en een van de tempelaars hebben we al gehad. Maar we hebben niet specifiek les van hem gekregen, maar ik moet wel zeggen dat is wel een echte feestganger. Een eigen feestganger, nou hier goed ook. Meester Marcel, ik weet het voor u en voor al die andere leerkrachten van alle basisscholen. Dit jaar hebben we het heel bijzonders gedaan, want we hebben een lespakket carnavalogie speciaal voor de leerkrachten overgemaakt. Met dank ook aan prinses Emmy en Moesaleren natuurlijk en Stephanie Klomp. Die hebben gezorgd dat we samen met Veldeke het chic voor een beetje kunnen maken. En dat varieert van het maken van de mindmap, geen goed Maastrichts woord, maar goed. Mindmap tot rijke teksten, alles zit erin. Wat je in combinatie met de jeugdmarktsoverdracht heel chic kunt gebruiken. Maar we hebben nog meer kinderrolsleden, geen even dus. Hè. Ik zie een band is in zitten, band is hoe zit het op jou? Magnifiek. Magnifiek, en dat ligt in de week. Malberg. Dat ken niet anders, hè? Zeg, en heb je ook een juffrouw of een meester in de klas? Alle twee. Alle twee zelfs. Is dat nodig? Wacht, net twee. Twee jups. Is dat nodig, dat twee? Nee. Nee? Geen gedrag je altijd op school, hè? Ja. Bitte wel, hè? Bitte ondeugd maakt er ook in zitten, hè? Zeg, en wat is die in de vrije tijd? Heb je ook hobby's? Gamen en TikTok kijken. Gamen en TikTok, ja, dat is de huidige generatie, hè? En maakt ze dan nog carnavalsfilmpjes op TikTok? Nee. Gaan we dat nog vandaag doen, hoor? Is goed. Afgesproken. Zeg, en over Livia, over jij ook bij je zitten, hè? Livia, hoe zit het op school? Ook bij OBS Binnenstad. OBS de binnenstad. Dat is wel sterk vertegenwoordigheid, die binnenstad, hè? Zeg, en ook meester, juffrouw? Dezelfde als Emma. Dezelfde. Dus die vindt zich dan ook zo'n topper. Hartstikke leuk. Zeg, en heb je ook nog hobby's? Ja, scouting. Scouting, dus je kunt goed kneupen liggen, goed in de natuur votten. Kent zich allemaal. Leuk, chic, chic. En heb je ook nog broers, zustertjes? Ja, ik heb een broer en een broertje. Oké. En nu zag ze me juist weer binnenkomen, zag ze gaat heel bijkelijks, hè. Wat ging mama doen met de vasteland? Skiën. Oei, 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 hoe lustig heb je dat gezien? Skiën. Maar nu Keuper, hè. Wat gaat papa doen met de carnaval? Lekker zuipen. Al die dingen opgegeten. En je linker vieren, hè? Dat gaat erin, hè? Dat gaat erin. Chic, chic, chic. Chef, die is ook al zo'n 4 weken best inmiddels onderweg, hè? En ik zag al juist, want lui die weten dat niet, maar die ceremoniemeester staat, die is hartstikke zwoer, hè? Wie gaat het ermee? Het gaat goed. Ja.
Ik zag het, want ik zie dich altijd die vuur oplopen, vol enthousiasme, Polonaise. Ga je het nog een jaar doen? Ja, ik ook wel. Als je dat zo kinderen zou je dat doen, hè? Hartstikke chic. chic. Het kijken weer van de nog allemaal. Dus we hebben de jeugdbegeleidingsraad gehad, we hebben de burgemeester gehad, de kinderburgemeester, kinderraad, uiteraard stadsprins Carlo de Nierste. Carlo, hoe lustig, sorry, mag ik vragen, wat vond je er eigenlijk van tot nu toe? Wie deed de jeugdbegeleidingsraad? Die deed het heel goed. Volgens mij geeft Maastricht zich geen betere kinderwensen. En zij is jeugdbegeleidingsraad die ten eerste dus. Hij straalt, hij spreekt met de kinderen, hij maakt de kinderen enthousiast voor de vastelavond. Ik ben wel, en ik ben een beetje gesfluwd op zijn pak vandaag. Erg schoon, hè? Ik ben dus benieuwd. Zeg maar, hij heeft het ook verdiend, hè? 4 weken lang zo hel gewerkt, zo goed de carnaval vertegenwoordigd. En alle weken van Maastricht, hè? Niet alleen in de haren, dat is in ieder geval hartstikke goed op. En dus nu het 3e jaar tot we nu een jeugdbegeleidingsraad hebben gebracht. En ieder jaar denken van, god, nu hebben we een goeie gehad. Wie gaat dat nu weer overtreffen? En ieder jaar opnieuw lukt dat fantastisch. Dus nogmaals een hele goede chapeau. Dat wil je. Zeg hoe gelustig het. En dan zie ik ook nog het rood-geel-groen mutsjes zijn op de achtergrond rondlopen. Dat zien natuurlijk de templiers, hè. Wat doen die eigenlijk het ganse jaar zo? Ja, die zorgen ervoor dat de vastelavond, zeg maar, dat de vastelavond compleet is. Dat is zo. En die zorgen dat het loswief oppink. Die zorgen dat die rieke teksten bij die leerkrachten komen, hè. Dat ze niet gaan skiën allemaal, hè. En de marktzuiverdrag natuurlijk, hè. Dus we maken daar allemaal een heel chic feest van, hè. En dan hebben we nog één item hebben we nog gemist. Dat zien die mannen in die chique Schotse pakken, hè. Weet je dat, chef, het ziet dat? Dat zien de beerbieters. Ja, wel een chic pak, dat klopt. Die staan ook aan, die rond, welkom. Maar we hebben ons ook die wat de prins altijd beschermen, dat is wel uittrek, hè. Wie nummer voor die? Ik sta altijd geen invloed. Kagelpiepers. De kakelpiepers, hè. Hoe gelukkig ziet je het vrij over de kakelpiepers? Goed zo, heel goed. En die doen goed werk en die stonden met hun chic korps natuurlijk altijd veerdig. Ook met het uittrekken qua bescherming. Dan komen ze naar voren, kom maar eens een beetje naar voren, laat ik maar dat zien aan de kijkers. Wie je erop staat. Kom. Nou, dan gaan we dat ook. Niet te verlegen. Heel chic. Maar goed. Lieve kinderen, voorzien heeft niet voor niks gekomen, hè? Voorkomen, hij voor het bijzonders. Want we willen echt op de jeugd de vastelavond kunnen gaan vieren in Maastricht. Wie weet wat een machtsoverdracht is? Weet Gerard hoe het gaat? Zeg het maar eens. Dan krijgt ze de sleutel tot Maastricht. En wat betekent dat dan, de sleutel tot Maastricht? Dat ze dan, zeg maar, de macht van Maastricht hebben. Dan is ze eigenlijk wat de burgemeester dan eigenlijk ook heeft. Ja, dat doen veel wat de burgemeester in een gaans jaar, dat doen veel even in 3 dagen. Ook lustig. Ja, zo doen we dat, hè? Zeg wat chic, maar dan ziet je dus eigenlijk, ziet je dan dus de baas van de stad. De baas van de kinderen. De baas van de jeugd, ja. De baas van de jeugd. Zeg, en toeken, weet ook een wat toeken is? Ja. Emma, die weet dat? Vertel Ja, maar eens. een beetje lol maken, een beetje vergek zetten van de hooglustigheid. Ja, op een leuke manier eventjes Wel op een leuke de manier. vinger op de zere plek leggen, zeggen we daar, hè? Chic hier. En kind zich ook een beetje toeken, of niet? Jazeker. Ja? Dat ze eens proberen, wel de jeugd. Zeker. Ja, Geer zit natuurlijk alleen maar die 3 dagen aan het feesten met allemaal nog gewerkt worden, ja. Kijk, hé, dat is toeken, hè? Dat is toeken. En nu zag de jeugd ook lustig, het ziet juist tegen mij. Dat kind wel zien, maar we hebben al 4 weken lang hebben we weer al een lach getoverd op het gezicht van al die lui en al die jeugd in Maastricht, hè. Dus we laten dus niet zomaar gaan toeken, hè, ook lustig. Hè. Zeg, en vind je tot de kinderburgemeester nog een beetje gelegenheid? Ja. Ja, beetje, hè, beetje. Dan hebben we voor de thema's, hè, want we hadden het juist hadden we er even over tot de kinderraad. Die bepalen eigenlijk wat belangrijk is voor de stad, hè. Wat ga je daar over zeggen over die thema's? Mag ik dat vragen, Livia? Ja, we hebben thema's uitgekozen. En dat zijn meer veilige, zeg maar, op de fietsers. En dan meer speeltuinen. En meer groen in de tuinen. En dat we beter voor het groen gaan zorgen. Fantastisch. En als ik me niet verdal, heb je daar ook een chic filmpje van gemaakt. En misschien dat de techniek dat filmpje even kan instarten. Kent je het goed? Wij zijn kinderraad
2024 tot en met 2025 en dit zijn onze thema's. Meer speeltuinen. Meer speeltuinen uitbreiden en veiligere speeltuinen. We vinden het natuurlijk niet alleen fijn om samen in de speeltuin te hangen, maar het is ook fijn als het veilig is en het is goed voor onze gezondheid. Thema 2. Veiliger fietsen. In Maastricht is het af en toe in het verkeer en vooral voor de fietsers onveilig en daar willen wij dingen aan doen. Thema 3. Wij willen meer groen en meer groen in de tuinen. We willen meer groen omdat het gezond is en omdat de bomen CO2 nemen. En dat is gezond voor de kinderen en voor de ouderen. We willen ook meer groen in de tuinen, zodat egels en andere dieren daarin kunnen schuilen en dat ze minder snel worden opgegeten. Dan kunnen voor jullie aandacht. Als jullie nog tips hebben of ideeën, dan kunnen jullie de kinderraadsleden benaderen. Kijk, dat zijn nog een chique thema's. Dus je doet goed werk voor de stad. Hè? Maar luister eens even. Even, eerste punt. Hè? Had je als gezegd, we willen meer en veiliger speeltuinen. Bente, mag ik dich vragen? Wat verstaat je onder veilige speeltuinen? Wie zou je dat kunnen doen? Is daar een idee van? De grond niet heel maken, dus bijvoorbeeld of gras of gaat wat als bijvoorbeeld een kind naar onder valt, tot ze niet haal valt. Hoe los gaat die vloer even naar u? Wat vinden we ervan? Dus wel goed. Goed idee, hè? dan- Dat is wel veilig, hè? Dat ze dan geen, Stel je voor dat iemand een been breekt, hè, voor de vastelavond. dan hebben ze geen wonden meer als ze dan in de keer vult. Hier goed. Dan was het eerste, hè, dat eerste thema. Dan voor het tweede thema wat veiliger fietsen, Emma. Wie kan er voor nu zorgen tot we veiliger gaan fietsen? We hadden nogal veel ideeën. Bijvoorbeeld tot voor machines op schalen zetten. En dan kun je daar een snack gaan holen. En dan zit achterop een fietslampje of zo. En meer les aan de studenten geven. Omdat er bijvoorbeeld, DEX, dat er wel studenten de verkeerde richting fietsen of veel ongelukken. En dan willen we daar meer les op schalen gaan geven. Dat klinkt hier goed. Dat klinkt hier goed. Wat vind jij ervan? Mama, doet het goed? Oké. En dan hadden we de laatste thema hadden we nog. Hè? Dat ging over natuur, dacht ik. Even, jij mag die vragen. Wat zou ze kunnen doen om voor de natuur gaat meer aandacht te geven in Maastricht? Dat iedereen meer planten in een tuin zet of dat ze meer groene daken zetten. Dat ze dan planten op de daken planten en niet alleen op de grond. En dat ze bijvoorbeeld dan niet de hele tijd bomen weghalen. Hartstikke chic. Wat vinden we ervan, mannen? Oh god, ja? Ik stel voor dat je heel even overleggen wie wij nu met omgaan. Want ze hebben nu 3 thema's bepaald. Vinden we dat we de macht moeten hebben? Of vinden we dat ze het goed genoeg doen? Vertrouwen we hun de macht over met die 3 dagen. Dus ga nu even met u even de cup heen steken. Even kijken of je het daar met eens ziet of wat je vindt. Ik kom even met luisteren, stiekem. Oké, we zien eruit. Hoe lustig je? Wat heb je eigenlijk gezegd? Wat gaan we doen? Ik vind zelf dat het beter kan dat ik het wel één keer kan overnemen, dat het dan veel verandering gaat brengen. Ik denk het ook, want als ik het nog een keer even terugpak, hè, geen onveilige speeltuinen in Maastricht, goed. Goeie vlag, hè? Als we dan kijken naar veiliger fietsen, dat is natuurlijk vanwege het leeg, hè, is dat, maar ook zichtbaar zien met een hesje of wat dan ook, hè. Gele vlag zag hier, hè. Dan de natuur, meer natuur boven, meer planten, misschien dat gaat rood en geel bloemen overal het ganse jaar door kunnen geplaatst worden. En over erg een beetje het ganse jaar. Over het ganse jaar carnaval, hè. Dus, wat voor een vlag hebben we dan? Rood, geel en groen. Rood, geel en groene vlag. Dus, met andere woorden, kom maar op met die sleutel. Kom maar op. Chic. Zit je er maar eens? Ga je die sleutel zo geven of moet je nog even overleggen? Ik denk dat we beter even nog kunnen overleggen. Even overleggen, dat is een goed idee. Oei, oei. Nou ja, veel wachten met spanning af. Mag je eens overleggen met die veren? Ja. Jullie zijn zo verstandig bezig, hè? Ja. Je kunt wel een plan maken die bomen leggen. Ik vind dat wij het ook wel goed kunnen doen zo, hè? Maar het is maar 3 dagen Is het hier een betere dag? Ja, daarom. Hoe lust je dol erg lang? En ze is bijkelijk overleg Een leuk. beetje feesten. Ja. Gewoon, je hebt wel een weekend verdiend. Is het zo geweest? Je hebt wel een heel weekend verdiend.
heb het gehoord, jongens. We zitten in spanning, zitten weer af te wachten. Wat gaat gebeuren, kinderburgemeester? Ja, het is nu, ik vind het sowieso heel bijzonder dat VHB magazine natuurlijk. Dus ik denk dat we dan ook wel, misschien voor ons een weekendje vrij, misschien ook wel even de macht mogen geven aan iemand anders. Op één voorwaarde. Als veel de jeugd, de kinderen, ook mogen feesten. Oké. Oké, zit dat. Oké. Laat ik hier, jongens. Kom maar uit. Dan zou ik nu eigenlijk willen vragen, Emma, of zich dan de sleutel zou willen overhandigen aan stadsjeugdprins Ties ten Eerste. Zeker. Kom maar even voor staan. Gaat jij schoen in beeld staan? Oh. Goed, applaus. Zeker, ja. Ja, hoe lustig het. Dus nu is het bepaald, hè. Geer hebt de macht over de stad, hè. Maar heb je ook wel eens de machtsoverdracht van de groenteprins op de televisie gezien? Eigenlijk nog niet. Ja, nog niet. Ik ga nu gaat verklappen. Als er dan de macht heeft gegrepen, hè, dan richt er zich altijd even tot het volk. En dat deed er eigenlijk altijd met een hele chique troenrijen, nummer voor dat. Laat de veel nu een verrassing voor ik hebben, hoe lustig het. Mag ik de adjudant vragen, mag je de sleutel heel even aan de groeten, aan de kanoniers even geven? En dan mag je uitpakken voor de camera even wat je in ontvangst doet. Symbolisch zit er al de stadssleutel ook nog op, die mag je dadelijk halen. Zal ik je dit helpen? Dan mag je terug tegen openmaken. Ja. Wacht, dan heel even mijn huisje. Dat is denk ik Dat is verstandig. Je hebt nog niet alles tegelijk, ja? Laat maar een schot zien aan de lui. Ik zal uw thee wegpakken. Merci. Maar nu kunt er ook lustig. Zal ik hem voor u vasthouden? Dan kunt je voorlezen richting de jeugd van Maastricht. Kom maar, gaat in het midden staan. Ja. Richting de jeugd van Maastricht. Uw commissie naar het volk. Kinder? Ja, kind. Ik, jeugdprins Ties ten Eerste van Groep Maastricht, breng een oprechte jeugdlustige saluut aan onze vastlopend vierend de jeugd van alle van alle weken in Maastricht. Vandaag maakt de veer onze zwaaieuze entree op het plein van het stadhuis met onze stadsvastelovensvereniging De Tempeliers en onze eigen hoesvereniging De Maaskluivers Borgharen. Veer hebben die van ons, de kinderburgemeesters, de kindergemeenteraad en die van ons, de kinderburgemeesters. Laat zien dat de hoogste tijd is voor de macht aan het jong volk van een schoon stad te geven. Laat het jong licht stralen en laat een trichtergeest bepalen. Wat God is voor de stad en voor uw jeugd. Voor uw groetse... voor onze 3 dagen lang... Wat God is voor uw stad en voor uw jeugd. 3 dagen lang vol plezier en vol vreugde. Onze grootste jeugdprins staat voor chariteit en plezier. Voor de kinderen en voor iedere Maastrichtenaar. Lang leven Maastricht, lang leven de jeugd en lang leven de Maastrichter vastelovend. Hiep hiep. Oh! Hiep hiep. Oh! Hiep hiep. Oh! Deze troenrijen wordt op 27 februari van het jaar door prins Ties ten Eerste voorgelezen. In 2000 plus 2 keer 11 plus 3. Van Groet Maastricht geannonceerd aan de Maastrichter jeugd op het plein van het stadhuis. Mooi.
Goed gedaan. Volgens mij, als ik me niet verdwaal, had de gemeente dan ook nog een kleine attentie voor de jeugdhoeklustigheid. Kijk. Ook nog symbolisch natuurlijk. En de chocoladesleutel, zo goed heb je hem nog niet gezien. Dit is echt leuk. Ik hoop dat er een tattoo zit. Dit is echt leuk. We gaan zo meteen aansluiten, maar niet voor tot vast, want het jeugdvastelavondsliedje hebben we aan het begin hebben we dat natuurlijk al gehoord. Als het goed is Romee, Amber en Yveske ook alweer op het plein, als het goed is. Zien ze nergens? Nee, zien er niet. We doen het op de baan doen voor het. Burgemeester, wat je nog gaat zeggen richting het volk van Maastricht? Of? Ja, laten we dat doen. Laten we dat doen. Wat gaat hij doen? Beetje oefenen. Hoegehoeklustigheden. Jeugdstadsprins Ties ten Eerste en Carlo ten Eerste. Geachte tempeliers, geachte maaskluivers, beste ouders. Vastelavond vierend volk van? Maastricht! Dat doen we toch nog een keer. Vastelavond vierend volk van? Maastricht! Kijk. Nou, hartstikke mooi wat hier gebeurd is. De jeugdraad met onze loco jeugdburgemeester Emma. Hier in ons schoonste stadhuis van Heel Maastricht. Maar ik denk inderdaad dat het nog veel verder reikt. Wij waren eigenlijk heel tevreden met de stad. Dat heb je gemerkt, hè? Met hoe de stad bestuurd werd. Voor de jeugd van de stad. Door deze kinderraad. Met hun thema's. Dus we vonden het best moeilijk om de macht over te dragen. Dat heb je gemerkt, denk ik net, hè? Ja, dat duurde best wel lang. Het duurde wel eventjes, hè? Ja. Maar ja, als je het dan kan overdragen aan Ties ten Eerste. Kreuleriekes, trompetteriekes, maaskupperriekes. Jongen, met zo'n mooie titel. En dan is Ties, we hebben hem gezien de afgelopen weken. Die jongen die straalde echt van alle kanten, hè? En hij is behalve die prachtige titel, is hij ook nog gevolmachtigd jeugdambassadeur van het Riek van Jokes, successor van de Neutentikkers en de Beerbieters, conservator van de Bikers en van de Spekstraat tot de Pasenstraat, enzovoort. En die jongen, die doet dat met verven. En dan is hij ook nog protecteur van de Maastrichter jeugd vastelavond. En ja, dames en heren, dan kunnen wij ook zeggen, dat ervaren we het hele jaar. Wie de jeugd heeft, heeft de toekomst, hè. Maar dan deze dag, vastelavond, met zo'n Ties ten Eerste, dan hoeven we ons voor de toekomst van vastelavond helemaal geen zorgen te maken. Dat zit helemaal snor. En ja, daarom is het wel met overtuiging ook, hoor, dat de sleutel is overgedragen. Die laatste sleutel hoef je niet in te leveren. Die mag je lekker oppeuzelen. En ja, maar ik maak me een klein beetje zorgen, dat toch wel. Want hoe moet het dadelijk met al die drukte, en de afgelopen weken trouwens ook al. Want het trompetspelen bij de fanfare Sint Cornelius, hoe is dat nog wel een beetje gebeurd? Ik heb me daarvoor, was ik ooit eens bij gegaan, maar nu had ik dan zeg maar in verband met de carnaval had ik gezegd. Even niet. Even niet meer. Even niet. Nu is het En heb je tegen de Xbox ook gezegd, even niet nu? Daar speel ik wel mee. Oké. En voetballen en hutten bouwen, dat moet ook allemaal maar na vastelavond, hè? Want het gaat gebeuren. Het is gebeurd, de machtsoverdracht is gebeurd. De jeugd vastelavond gaat helemaal los. En dames en heren, kijk maar eens naar buiten. Wat een weer gaan we met elkaar hebben, hè? Niet alleen de jeugd heeft mooi weer. Die zonnestralen die hangen als feestslingers straks over de vastelavond. We gaan er allemaal van genieten. En daarom eindig ik met een kort gedichtje wat voor de jeugd, maar ook voor de grote mensen geldt. Laat me gaan, want te stil is niks gedaan. Het is toch altijd weer de Maastrichteneer die moet leven van plezier. Ik wens ons een mooie vastelavond. Vastelavond samen! Maar ik ben stadsprins Carlo die eerste vrouw tegen de beter komen staan. En sleten we samen af met z'n drieën.
Want wie doen voor altijd afsluiten, burgemeester? We beginnen altijd met... Sorry. Lang leven Maastricht! Lang leven de jeugd van Maastricht en... En lang leven de Maastrichter vastelavond. Hiep hiep hiep! Hey! Hiep hiep! Hey! Hiep hiep hiep! Muziek! Het vastelavond, maar niet net op stap. En daar heeft niet lekker rond. Je zo gek toen wie mijn man en pap, dat leerde ik als kleine poet. Cola, chips en friet en een kroket. En lekker, lekker, lekker laat naar bed. Net vastelavond, maar niet net op stap. Dan dans ik in de rij aan loop. Net vastelavond, maar niet net op stap. En dan leef ik niet lekker rond. Je zo gek toen wie mijn man en pap, dat leerde ik als kleine poet. Cola, chips en friet en een kroket. En lekker, lekker, lekker laat naar bed. Met vastelavond, maar niet net op stap. Dan dans ik in de rij aan loet. Als ik het ouder word, dan wist ik het wel. Ieder weekend stappen en trekken al die bel. Maar ik ben nog te jong, moet wachten op de tijd. Maar en een keer per jaar, dan is het ook zoiets. Met vastelavond, maar niet net op stap. En dan leef ik niet lekker rond. Je zo gek toen wie mijn man en pap, dat leerde ik als kleine poet. Cola, chips en friet en een kroket. En lekker, lekker, lekker laat naar bed. Met vastelavond, maar niet net op stap. Dan dans ik in de rij aan loet. Zondagmorgen, zondagmiddag, zondagavond. Op stap. Maandagmorgen, maandagmiddag, maandagavond. Op stap. Dinsdagmorgen, dinsdagmiddag, dinsdagavond. Op stap. Met vastelavond.